Oppositiepartijen SPA en Groen zeggen dat minister van Defensie de Krem liegt en dat hij informatie achterhoudt voor het parlement en de publieke opinie. Voor hen is hij nu alle geloofwaardigheid kwijt. Dat zeggen de defensiespecialisten van de twee partijen in een gesprek met Goedele de Vrooy. Wel, Pieter de Krem is nu deze keer echt wel alle geloofwaardigheid kwijt. Hij moet correcte, eerlijke informatie geven en wij vragen dat deze hypocrisie stopt. We mogen niet langer rond de pot draaien. Het is tijd dat de Krem toegeeft dat de Belgische regering heeft beslist om België in te zetten in grondoperaties tegen de Taliban in een oorlog die eigenlijk uitzichtloos is. Dit is het bewijs dat Pieter de Krem niet alleen gelogen heeft toen hij in de Kamer vertelde dat die militairen niet mee op het terrein zouden gaan. Maar vandaag is ook duidelijk geworden dat Pieter de Krem ook informatie achterhoudt voor het parlement en de publieke opinie. Want het is inderdaad niet de eerste keer dat Belgische militairen beschoten geweest zijn door Taliban-strijders. In elk geval, er is niemand gewond geraakt. De troepen hebben goed gereageerd op die moeilijke situatie. Niks aan de hand dan? Wel, het is wachten tot de dag dat er een Belgische dode valt, denk ik. Zeker omdat we weten dat de Krem voldoende informatie geeft, ook over het mandaat, over het statuut van de troepen daar te plaatsen, wat ze eigenlijk doen. Dus dat doet mij eigenlijk denken aan het debat in Rwanda, waar er ook een gebrek was aan informatie. Ik vrees dat we in Afghanistan nu net dezelfde richting aan het uitgaan zijn.